marathonproces tegen Nuto van start gaat. Dat gaat om een proces tegen Irvin Nuto Wawu. En dat vindt plaats onder strenge veiligheidsmaatregelen. En de inhoudelijke behandeling van het proces begint vandaag, 23 juni, en duurt tot en met 4 juli, 14 dagen dus. De zaak wordt bij hoge uitzondering behandeld in de kazerne van de marine in Suffisant. En dit is vooral ter bescherming van de 44-jarige verdachte. Er zijn in totaal 14 aanklachten tegen Wawu, die variëren van deelname aan de criminele organisatie No Limit Soldiers tot betrokkenheid bij meer dan 15 moordzaken en de smokkel van ruim 340 kilo drugs. Zondag werd Wawu op Curaçao gebracht en u ziet op de beelden dat hij in volle sneltreinvaart naar de marinekazerne in Parera is gebracht. Er zijn heel veel veiligheidsmaatregelen. Hij was gearresteerd in Santo Domingo, Dominicaanse Republiek. Zit nu in Nederland in de zwaar beveiligde inrichting in Vught. En eerder waren er proforma zittingen met videoverbindingen met Nederland. Maar nu is hij daadwerkelijk hier. Om een idee te geven, de pers kan gelimiteerd aanwezig zijn, maar kan niet tussendoor even weggaan. Dus van 's ochtends tot 's middags gebracht en gehaald met een bus. Om op die manier alle veiligheidsmaatregelen te kunnen laten voortgaan. En dat er op geen enkele manier iets met de verdachte kan gebeuren. We houden het voor u in de gaten.